historisch gezien. Hè? En je ziet overal bij zo'n statie zo'n kapelletje. Dit is de plek waar Simon van Cyrene het kruis overnam. Volgens de traditie van het gaat snel. We zijn inmiddels op statie 6. Je ziet hier een deur. Achter die deur de plek waar een dame woonde, die heette Veronica. Dat niet in het Nieuwe Testament. Die heeft het gelaat van Jezus afgeveegd en zijn gelaat is in dat doek gebleven. Dat is niet de lijkwade van Turijn, een andere doek. Maar dit is een voorbeeld van toegevoegde traditie, verhalen aan die Via Dolorosa, die weg die Jezus moest gaan. Linksaf. We lopen een stukje van de Via Dolorosa. Veel christenen erkennen een traditionele route waarvan ze geloven dat Jezus daar langs werd geleid. Namelijk van de rechterstoel van Pilatus naar Golgotha. Ze noemen 7 of volgens een andere traditie zelfs 14 statiën, waar speciale gebeurtenissen plaatsvonden en elke statie zou gekenmerkt worden door een speciale plaag. De route begint bij de Ecce Homo, is Latijn en staat voor zie de mens. Deze boog werd zo genoemd omdat werd aangenomen dat hier op een oud plein Pilatus recht sprak. Pelgrims volgden de Via Dolorosa door de naburige nauwe straten tot ze de laatste statie bereikten in de kerk van het Heilige Graf, die zowel als traditie als door de wetenschap voor de authentieke plaats van Jezus' kruisiging en begrafenis wordt gehouden. Maar men heeft toch best gedaan om die atmosfeer van die Joodse wijk, zoals het stond, vast te houden. Nogmaals, hier bevinden zich onder andere dan die klaagmuren. We waren eigenlijk al in de Joodse wijk. We zijn geworden bij de klaagmuren. We zullen straks gedeeltes in van een hele grote synagoge die expres over de Wat je niet horen. Maar we zullen straks komen bij het Cardo. Gezond en sterk uit. Dames en heren, jongens en meisjes. Hoor en huiver. Luister. En huiver. Dames en heren, dit is dat mozaïek wat aan het einde van de 19e eeuw is gevonden op de vloer van een kerk, de Byzantijnse kerk, Madara. Wat we zien is een naïeve afbeelding. Jeruzalem in de 5e eeuw na Christus. En we zien dan inderdaad een hele brede straat lopen van noord naar het zuid. En aan beide zijden zuilen. Ziet u? En dat is het zogenaamde Cardo, speelstraat, een hele brede straat van 22 meter lang. En aan beide zijden zuilen, overkappingen en winkels. Die straat, die bestaat nog gedeeltelijk, maar is in de loop der tijd volgebouwd. Er zijn ook andere straten bovengelegd. Wat wij nu kunnen doen, hier heb je ook
waar we even voor gestaan hebben. Wat wij kunnen doen is even dat de kardoog inlopen. Komt u mee? De Zionpoort geeft toegang tot de Joodse wijk en ontleent haar naam aan Mount Zion. De muren en de boog met een kleine uitbouw getuigen door de talrijke kogelgaten nog van de strijd van de onafhankelijkheidsoorlog in 1948. De zaal van het laatste avondmaal, vaak genoemd met de Latijnse naam Opperzaal, wordt gevonden op de Sionsberg, net buiten de oude stadsmuren. In de 4e eeuw was er een krachtige traditie die beweerde dat dit de plaats was van het huis met de Opperzaal, waar Jezus en de 12 discipelen het laatste avondmaal gebruikten. Ook wordt aangenomen dat hier het huis van de hoge priester Caiaphas is geweest, waar Jezus werd heen geleid nadat hij in Getsemane gearresteerd was en waar Petrus hem verloochend heeft. Dit zou dan eveneens de plaats zijn waar de discipelen vergaderden op het Pinksterfeest. Men hield dit huis voor het huis van Maria, de moeder van Johannes Marcus,
waar Petrus kwam nadat hij was verlost uit de gevangenis door de engelen en waar Maria stierf. Het meest waarschijnlijk is de bewering dat dit de plaats was waar de Heilige Geest neerdaalde op de discipelen op het Pinksterfeest. Het Kidron of Hinnomdal was een offerplaats voor afgoden, waar ze onder andere kinderen offerden. Moet u een beetje links vooruit kijken, ziet u een gebouw en er staat een molentje boven, ziet u? Ziet u dat molentje? Dat is het Montefiore molen. Dat is de eerste wijk, dames en heren, die gebouwd werd. En rond 1860 zijn de eerste mensen buiten. Er is een molentje neergezet, want hij dacht dat die mensen ook hun eigen brood moesten gaan bakken enzovoort. Maar dat ding heeft een paar jaar gewerkt. Die vindt u ook straks aan de rechterkant op de muur van de oude stad.
התפקיד שלך. Even wachten, zegt hij. אני ממש מצטער שאני כל פעם בשיר הזה, אני חייב להפסיק אותו לא באמצע. יפה שעורכים, זה לא פה מארץ, זה לא... Hij wil zijn excuus aanbieden dat hij moet iedere keer met tijdens deze lied even stoppen. השיר הזה נכתב בשנות 60? ה-60. In de jaren 60 werd deze lied geschreven הנביא יחזקאל. over profeet Ezechiel. אבל יש שם כמה ביטויים שבזמנו לא היו מקובלים. חיים, איזה ביטויים היו לנו בשיר הזה? הוא ואלוהים כמו אני ואתה. אסור היה להגיד, היה אסור להגיד ברדיו. הוא ואלוהים כמו אני ואתה, הנביא יחזקאל הוא בומבה של נביא. Toen deze lied werd geschreven over de profeet Ezechiel, er waren een paar verboden woorden over God enzovoort enzovoort. כן, היה אסור רץ לבילויים, תועבות, לא טוב. בא איש יקר בשם שייקה פייקוב, En iemand die heet Sheiko Faikov לקח את המנגינה של השיר ועשה משהו חדש לחלוטין. heeft de muziek veranderd en hij heeft een heel ander lied van gemaakt. עכשיו, כדי שנוכל להראות לכם במה מדובר, אני מבקש מהחבורה של קולות שלובים, שהבנות בבקשה תלכו לצד הזה. תמיד בלגן אתה עושה. Oké, nu gaan ze dat helemaal veranderen, het lied, omdat het was verboden. Die dames gaan aan die kant. גם היושבים באולם, שכל הבנות... Oké, hij verzoekt de dames van het Frieslandkoor om naar die kant te gaan. En de heer kan laten. תודה למשה, מצוין. Deze zanggroep komt uit Tsur Hadassa, dat is Moshav, een paar kilometers buiten Jeruzalem. ארץ בשירה, היא ארץ אהובה.
anders dan wordt het wel heel laat vanavond. Dus wij gaan wij gaan beginnen met een lied wat gaat over Jeruzalem. De Heere bouwt aan Jeruzalem. Understand a bit English because some of us can speak English and that's the best for us because we can't speak Hebrew. Now we're going to sing the song Mighty for the Mighty God. It is Mighty God, star rock, you only are worthy to give you the glory and we will praise the Father, the Son and the Holy Spirit. Yesterday, we went to Beit Jolis. You know, it's a house for older people in Haifa. And they asked us to sing Dutch songs about the country. Also, we will sing there our national hymn. And I think, let us sing it together tonight for you, our national hymn. Will help us. Our
nation song. That is the language from our province. That's where we have the flag from. And now I tell you a little about it. It is called Come On, says David, everyone. David, says to David, let's get the arch of God, because the Lord is not anymore angry with us. A new time is coming. Therefore, we will sing and dance gladly because of God's love. Hosanna, God is good. God, Hosanna, sing for the Lord. verantwoordelijk was voor de totstandkoming van de staat Israël. Dus dat is een hoogtepunt in de... אז יש הזמנה למוזיאון, יש? ב-11 ברבע. תגיד. יש לכם.
Yad Vashem betekent eigenlijk een monument en een plaats. En een naam voor al diegenen die omgekomen zijn en die nergens een graf hebben en nergens een naam hebben genoemd. En binnen de Joodse traditie is dat een heel belangrijk element. De Joodse traditie kent geen crematie, kent alleen begraven met de naam op een grafsteen die meestal gelijk is voor iedereen. Dus dat is een van de belangrijkste mandaten, zal ik maar zeggen, van Yad Vashem, om die mensen die omgekomen zijn en niet herkenbaar zijn ergens, om die op de een of andere wijze hier met een naam te herinneren. Daarvoor, zoals ik laten zien, is ook een hele hal we hebben ook een programma waarbij mensen die slachtoffers bij naam kennen een formulieren in kunnen vullen. Dus we hebben nu ongeveer zo'n 203 miljoen namen. De Nederlandse slachtoffers zijn bekend, zijn ook allemaal gepubliceerd in het boek In Memoriam. Ik weet niet of u dat kent. Laatstelijk, ik geloof nu een half jaar geleden, zijn alle namen voorgelezen in Amsterdam en Westerbork. Er zijn van de 140.000 Nederlandse Joden ongeveer 104.000 omgekomen. Dus ik zou maar zeggen 75 tot 80% van de Nederlandse Jodendom heeft de bevrijding in 1945 niet mogen meemaken. Ik zal verder niet ingaan op waarom en hoe, dat is niet op dit moment. Ik wilde u graag wel zeggen dat u, geloof ik, in de loop van de ochtend daarover enig inzicht krijgt in het museum wat we hier ook onder andere hebben, het Historisch Museum. Het is in feite een hele campus geworden, Yad Vashem, waar alles wat met herdenken, herinneren en eren van mensen die in die tijd met gevaar voor eigen leven zich hebben ingezet voor het redden van Joden, die zijn hier ook op Yad Vashem vertegenwoordigd. De volken die worden hier ook geëerd, het zijn met hun naam bij een boom, het zijn met hun naam op een muur in de tuin van de rechtvaardigen. Dus u ziet dat Yad Vashem eigenlijk alle kanten van deze moeilijke periode wil belichten. En omdat u nu uit Friesland komt, wil ik met uw goedkeuring misschien een reddingsverhaal voorlezen van een willekeurige persoon. Er zijn een aantal, zoals ik zei, uit Friesland, maar ik heb gewoon één gekozen. We hebben tegenwoordig een boek waarbij in het kort de reddingsverhalen zijn weergegeven. Het is in het Engels is uitgegeven, maar het is in het Nederlands vertaald, dus en ligt in de boekwinkel als u daar interesse in hebt. Toen de oorlog uitbrak, woonde de uit Polen afkomstige Hers Kriwanowski in Amsterdam met zijn vrouw Gaja en een dochtertje en zijn vader en zuster. Die waren dus al uit Polen gevlucht. Hers had een kruidenierswinkel die op zondag open was. In de zomer van 1942, toen de deportatie van de Joden eigenlijk begon en geïntensiveerd werd in de herfst, besloot Hers dat hij met zijn familie moest onderduiken en was niet van plan om zich te melden voor de deportatie. Hij kwam uiteindelijk uit Polen en had al eerder gezien wat er meer of meer misschien, dacht hij, aan de hand was. Nadat de familie in 1943 ternauwernood aan arrestatie was ontsnapt. Zo werd de 2-jarige Rebecca per boot door een verzetskoerier naar Friesland gebracht, waar een andere koerier, een Willem de Boer, haar opwachtte. Willem vergezelde vele kinderen naar schuilplaatsen met zijn paard en wagen, maar tegen de tijd dat Rebecca aankwam, had hij besloten dat het meisje het veiligst bij hem thuis zou zijn. Willem en zijn vrouw Antje woonden in het kleine dorp Koudem, met hun 2 jonge dochters. Rebecca was daar van harte welkom en werd ingeschreven als derde kind van de familie De Boer onder de schuilnaam Tini. Zij kreeg een eigen hoekje in een van de slaapkamers en noemde Willem en Antje al spoedig Heid en Mem. De familie De Boer verzorgde haar uitstekend en gaf alles wat ze nodig had. Toen zij ziek werd, werd zij behandeld door de dorpsdokter. Dat klinkt simpel, maar dat is het natuurlijk niet, want die dorpsdokter moest je kunnen vertrouwen. En vaak liep dat daar dus mis. En dan gingen de kinderen, moesten dan weg of wist men niet wat ze moesten doen. De familie, maar in dit geval ging het goed. De familie verstopte Rebecca in de kelder bij acuut gevaar. Want er waren natuurlijk daar regelmatig huiszoekingen. Je wist ook nooit waar het gevaar vandaan kwam.
Willem en Antje waren diepgelovig en beschouwden het als een opdracht in het leven om het kind te redden. Rebecca is bij de familie de Boer gebleven tot de bevrijding in april 1945 en haar moeder had het overleefd, dus kwam haar ophalen. Rebecca vond het heel verschrikkelijk om met die vreemde vrouw mee te gaan, want ze was natuurlijk gewend aan hete mem. Korte tijd later moest zij in het ziekenhuis worden opgenomen met hoge koorts. Maar steeds riep ze om hete men. Dus Antje en Willem werden geroepen en erbij gehaald en slaagden erin om haar te kalmeren. Rebecca is na haar emigratie met haar familie naar de Verenigde Staten in contact gebleven met de pleegouders. En de Willem de Boer en Antje zijn ook bij ons erkend als rechtvaardigen. Klinkt eenvoudig, maar het is het dus niet. Het was dus dagelijks persoonlijk gevaar voor de mensen zelf, voor hun kinderen. De kinderen konden geen vriendjes laten overkomen, want je wist nooit wie dat te vertrouwen was. Waar moest je het extra eten vandaan halen? Ik bedoel, het is een hele groep mensen die één zo'n kind heeft moeten redden. Maar u krijgt een beetje misschien nu toch ook voor de jongere generatie onder u het gevoel van wat er toch veel in Friesland gebeurd is.
Rosa Stefanski, Werkschwester, Fischer Johann, 15 years old, Moishe Shie Zetsevsky, Poland. Brede Melavid, 8 Jahre alt, Rumänien. Dat gebeuren, maar die met zaterdag kleren. Die worden nog echt aan eten, hè? En jongen, 15. Aan de rand van het in de westelijke heuvels gelegen Jeruzalem ligt Mount Herzl, omgeven door cipressen, ceders, acacia's en andere bomen. De berg is genoemd naar Theodor Herzl, de stichter en grondlegger van de staat Israël. We staan hier bij de graftombe waar Herzl begraven ligt. Herzl stierf in 1904 in Wenen, waar hij naast zijn vader begraven werd. Onder voorwaarde dat hij daar zou blijven liggen, totdat het Joodse volk zijn lichaam naar Israël zou kunnen brengen. Dat gebeurde in 1949, een jaar na het uitroepen van de door hem zo nagestreefde nieuwe staat Israël. Langs de paden liggen de graven van andere Israëlische leiders.
Hier bevindt zich de militaire begraafplaats van gesneuvelden in de Tweede Wereldoorlog, de Onafhankelijkheidsoorlog, de Sinaï-oorlog, de Zesdaagse oorlog, de Yom Kippur-oorlog, de oorlog in Libanon en andere operaties. Dames en heren, als ik je vraag, nee. Nou vraag ik je een vraag. We staan hier bij de zogenaamde Maria-bron. We bevinden ons in Eindkaren, dat betekent uit de Hebreeuwse taal. De bron van de wijngaard is nog steeds een gebied met wijngaarden enzovoort in deze omgeving, vrij groen. En dit is de plek die wordt gezien als de geboorteplaats van Johannes de Doper. Er wordt gesproken over een stad in Juda, de naam Eindkaren komt niet voor. Maar traditioneel gezien zijn hier al de Byzantijnse periode heel vroeg zijn hier kerken neergezet. En dat heeft allemaal betrekking op het verhaal van Lucas 1 vanaf vers 39. Dominee Lord, alsjeblieft. Maria dan maakte zich op in die dagen en reisde met spoed naar het bergland, naar een stad van Juda. En ze ging het huis van Zacharias binnen en groette Elisabeth. En toen Elisabeth de groet van Maria hoorde, geschiedde het dat het kind opsprong in haar schoot. En Elisabeth werd vervuld met de Heilige Geest. En ze riep uit met luider stem en sprak: Gezegend zijt gij onder de vrouwen, en gezegend is de vrucht van uw schoot. En waaraan heb ik dit te danken, dat de moeder mijns Heeren tot mij komt? Want zie, toen het geluid van uw groet in mijn oren klonk, sprong het kind van vreugde op in mijn schoot. En zalig is zij die geloofd heeft, want wat vanwege de Heere tot haar gezegd is, zal volbracht worden. En Maria zeide: Mijn ziel maakt groot de Heere, en mijn geest heeft zich verblijd over God, mijn heiland, omdat hij heeft omgezien naar de lage staat zijner dienstmaagd. Want zie, van nu aan zullen mij zalig prijzen alle geslachten, omdat grote dingen aan mij gedaan heeft de Machtige. En heilig is zijn naam, en zijn barmhartigheid van geslacht tot geslacht voor wie hem vrezen. Hij heeft een krachtig werk gedaan door zijn arm, en hij heeft hoogmoedigen in de overlegging huns harten verstrooid. Hij heeft machtigen van de troon gestort en eenvoudigen verhoogd. Hongerigen heeft hij met goederen vervuld en rijken heeft hij ledig weggezonden. Hij heeft zich Israël zijn krecht aangetrokken om te gedenken aan barmhartigheid, gelijk hij gesproken heeft tot onze vaderen, voor Abraham en zijn nageslacht in eeuwigheid. En Maria bleef ongeveer 3 maanden bij haar en keerde terug naar haar huis.